Vleen eruit. Ja, Lokelien, hier we Geert van Tunen in Oorgeer Smellingeland bij Beppe Dropke. Een fenomeen in dat dorp. En toen zei er al, nou Femke, grote kans dat ik dadelijk eindig hier, in elk geval in dit programma, in de kroeg. Ja, Is dat ik zag, Geert? en dat is zo. Nou, Nee, maar dit is echt wonderbaarlijk. Soms geen dingen apart. Ik hier vanmorgen eventjes contact om oorreden met Volkert Hans Stolzma. Dat kist hem wel, die hier dat plaatsje maken vliegen. Die het tja, net een hit worden, maar dat redt daar. oh ja, douche, de cha-cha-cha, maar die. Leuk versje wie dat. Dit mislukt wel eens een versje, hindert niks. Nou, ik vond hem leuk. Je probeert iets wat. Ik stek hem te gek om, want hij zit bij mij hier in de kroeg. Ik ben in de Wellingbar, in de Skipperseel in Oregon. Nou, dat is heel bekend, hè. En ik hier contact met Volkert Hans. Hij zei, hey, gisteren daarheen, daar moet ik snel een optreden. Ik zei, kom een trompet maar nemen, want dan maar we moeten wat actie in de keet hebben. Ja. Nou, dan zit ik aan de tafel, maar Willy en mijn Walter, dat binnen de uitbaters van deze prachtige kroeg. En Volkert Hans. Nou, word je het mooier? Ik had ze net mooier, Volkert Hans. Het is fantastisch. En ik nog mooie waarden bij hier in Oregon. En gezellige meesken. Nou ja, sneu gaat het gebeuren, hè. Ja, ik vreeg me trouwens één ding op. Als je onderwijs bent, die trompet altijd bij die? Eigenlijk nog van het 10 keer ga ik hem binnen. Ik sta wel eens in de file. En dan ga ik meestal met trompet, zet ik even onder de moelen. En dan kan ik even inblazen. En dan zitten mensen weer zoals vreemd oortjes. Maar ja, iedereen had zijn ding. Ja, ik heb dat wel eens in een auto rijd en ik heb deze zender bij me. Dan stek ik de spriet uit het ruit. Ja, dat is echt weer. Want hij bent ontvangst, Willy. Dat is echt weer. Dat zei hij met die vent doog net. Dat klopt op mezelf wel, maar dat is dan wel weer goed. Tetterstoon dan ik maar die trompet boeten het ruit, zeg ik maar zeggen. Ja, zeker. En je kan zo oerlijk een serenade, Jan. Dus ja, samen plezier met meesken. Ja, verrek niks. Nee, nou ja, hartstikke leuk, man. Ik vind het hartstikke leuk dat je even komen woest. Want ja, we moeten even weten hoe het maar die eerste zelfs. Want ja, Simmerhit, hond, tja. Het is echt een mooie hit. Die al die flauw wat ik zei. Maar nu. Ja, sure. Ik ben natuurlijk ik ben correct uit mooie Brazilië gegaan. Hier naar een vakantie en daar waren mijn ouders daar even. En nou, toen zei Willy en Walter van Wellingbar, we moeten dus even hier een grote party hebben. En dan doen we even een Caribbean party. Want die cha-cha-cha, die komt natuurlijk echt uit Cuba. Ja. Dus dat past wel weer in het plaatsje. Ja. Dus we zijn weer heerlijk op stoom. Mijn vakantie is weer voorbij en ik zit weer heerlijk in de flow. En nog altijd in de Caribbean sfeer, begreep ik? Ja. Dus dat gaat gewoon trouw. Zelfs ben ik kwart op een fijnhoop. Dan zullen we de chat denk ik even maar eens nog aan doen. Want ik wil toch wel even weten, en dan word ik even een beetje serieus met jou. Van, wat was dan maar die carrière? Ik bedoel, ik weet dat die baan, dus hier is ergens in de elektrotechniek, nevens mij. Die hast er onjoen, dus toen kiest wel bewust voor een muzikale carrière. Ja, nee, dat is weer. En dat gaat hartstikke leuk. En ik ben van alles mee bezig. Natuurlijk treed ik ook een soort op mijn rentje kas. En dan wat orenbandjes. Maar momenteel leef ik volledig van de muziek. En dat komt ook omdat ik die solo ding doe. Nou, en het mooie is dat het heel veelzijdig is. Van een Abel Lensterstadion tot een bedrijfsfeest. En van een kroeg tot een oorfestival. Ja, dat is daar weer hartstikke leuk. Nou ja, en dan nou hier in dus het wordt sneuren, want hier is hier van alles wat een hoorn even correct achterkam. Het is Belibje Oregeer, hè? Ja, culturele dag. Ja. En daar mag hij net ontbreken. Nee. Want dat je nou een cultuur hebben. Ik bedoel maar even. Ja. Nee, toch wel. Ja. Nee, absoluut niet ontbreken. Nee. Ja, het is de samen al die hele Volkert Hans. Jij alleen op een mooie verhaal van. Ja. Dus we zijn van gassen met die handel. Ja, gassen met die handel. Ja. Nou ja, dus dat zit in het culturele hoeken. En ik wil natuurlijk in mijn carrière nog volle meer bereiken. En ik ging gewoon mooi terug. Alleen nog, je moet je eerst op elkaar del zetten. Ja, en sinds voor het hier iedereen de cha-cha wat doen. Nou, dan komt er vanzelf straks wel wat meer. Ja, nee, komt er nog iets meer? Want je kan wel een plaat opnemen. Platen, of cd's of hoe dat ik maar maar een cd, het verkeert het net meer. Hè? Dus het mag verdownload worden, maar dat is ook peanuts. Het is je jouwt het gewoon voor. Je jouwt het eigenlijk voor. Nee, maar het is dat zo. Het is voor de promotie meer. Hè? Wordt het op een radio draait, ze verrekt die artiest besteedt en die docht dat soort dingen. Daarvoor is het eigenlijk. Dat is exact. En ik ben nu met een eigen cd bezig. En er staan gewoon nummers op die ik altijd wil door bij mijn optreden. Dat meest vaak zeggen, hey, hartstikke een cd. Nou, ik ben al mijn eigen studio bezig, met muzikanten. En ik hoop dat de cd gauw komt, maar dan moet het wel compleet afwijzen. En dan kan die wel eens even een keer belusten. Ja, dan komen we daarop waarom. En dat gebeurt al in je eigen studio, ga ik ondertussen begrepen. Die hashtag nog even bouwt ondertussen. Ben ik nee, aan het bouwen West. Dat komt dat elektrotechnisch achtergrond te pas. Juist. En ik ga nog een Fries nummer screun laatst. Toen ik in het vliegtuig naar Brazilië. Ja. En dan kreeg ik wat leuke gedachten. En het zit nog alleen in de groenverf. En waar wie komt dat ook nog wel op een cd. Even een paar strofen tekst.
Van het nummer. Ja. Waarom zong ik dit lied? Waarom flint het hier? Waarom ben wij kamen, gaan wij je fjord? Elk op zijn eigen manier. Nou, zeg. Als dat je Jacob Dijkstra van die twaak wil, ja, of net dan? Ja, toch? Kun je die twa overnemen? Nou, kom op met die trompet, man. Ik dans de cha-cha-cha my die, de cha-cha-cha my die. Do bist geen señorita, maar doe je er al bij. En nee, het liet mij net kost. De cha-cha-cha is het mooiste van een vrouw. Ja, chic idee. Nou, Femke de cha-cha-cha voor die. Ja, super. Hartstikke Leuk, hè? mooi. Ja. Oh, hij won er wat zezen. Ja, ik wil één ding zeggen, want vaak denkt de jeugd, wat maakt zo'n man aan mij zijn trompet dan? Hè? Dat hier ik Aroen de sneuren, wie ik in Kosten tillen in de kroeg. Alleen nog maar jeugd. En ik voel je mezelf ook nog jeugdig. Ja. Dus dan zoek ik wel wat voor de meesten erom komen. Dan denk ik, oh, dat wordt een hele Orion dan ik betacht hier. En dan ga ik dus Aroen de sneuren, ga ik dus even de tsunami die in die kroeg daar. De tsunami, dat wie natuurlijk bij 3FM, wie dat op het Aldehovenplein, wie dat het nummer. Het nummer, ja. En dan zien we dat natuurlijk. Van Serious Request. Zien we dat sneuren, ik even dan. Begin eruit met het tsunami. Hemke. Ja, applaus. Nou, en Geert, ik weet net dat je hem de radio der haven, maar speciaal voor Jim Ollier daar en ik een beetje van Volkert Hans, die hele leuke hit van hem. Ja, dat is mooi. Dat is mooi. Ja, komt ie aan. Cha-cha-cha. Nou, even in zijn neggie. Voor die. Nou, dat vindt hij een feest, hoor. Ja. Hey Geert, bedankt hè. Oké. Hoi. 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 Ik ben een heel gewone Frieske jongen, maar op Donschen ben ik heel dolstrocht. En dit lied, dat maak ik eens wel jongen, omdat nemen de cha-cha-cha.